Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwied. Straks meer optredens van Wim Beckers en Friends, de band Vol Gas. Ines Timmer het Joni Mitchell project en Timo de Jong komt ook nog spelen. En we hadden het ook over epilepsie en Alzheimer. Maar de verhoord gaat weer een beetje hier. En dus is Volkert Wesseling er weer. Nou, daar winnen we weer. Alle die waard bekend maken dat wij in wezen weer alles maaien. Zonder maatregelen. En dat klonk ons alle even zelfs als muziek in de eren. Maar Aroene Vreed moest Elsenien weer om 2 uur thuis wezen. In stormquarantaine. Variant Eunice. Maar ik vernam dat mensen dachten... Ja, maar wacht eens even. Nou hebben wij mooi de tijd om de agenda vol te plannen. Ja, weer. Want wij mooien us weer scrap zetten. Want er komt een storm aan mooie dingen op u allen. Een heerlijk chic de friemeldiner. In steed van een gehaktbal met bakje appels. Mijn vrienden werden jong op stap en goed losgingen. In steed van een bierke achter Zoom. Nou, een geweldige voorstelling als concert te gingen in steed van jongen onder de douche. Het dwarpsfeest in en bijpraten met dwarpsgenoten in steed van een appje in de buurt heb. Nou, paken en beppen. En de hele dag mensen erg je niet. Lekker shoppen, moeilijkapjes en orelmeter vierten. Het feest in, doensje, kroepen, willen hè en oeral er weer plat voor. Ja, deze wienpoesters, een mooie ding, die kennen wij wel hebben. En laten wij hopen dat het net een storm in een glas water is. Maar wat zou het mooi wezen dat wij na 2 uur wachtje weer uitwaaien kunnen.
Ja, dat is wel even lekker begin toch van Noorderwien. Vol gas. Ze halen een EP uit, zit ik hem er even bij, Leenwerker. Maar er komt ook naar materiaal om. Ik ken beter Marcel. Dus jongen even vragen. Marcel, hoe is het jongen? Hartstikke best. Klinkt lekker. Ja, dankjewel. Moest de band even voorstellen? Ja, nou, we hebben hier Martijn, leadgitaar, Klaas, drumstel, je hebt Bertus op de bas en Jesse, keyboard, gitaar en ik ben het. Hoe lang ben je al douane? We zijn toen een jongetje begonnen, maar we hebben nooit op te reden, want we corona, dus we konden nooit wat. Maar, Ja, goede timing. Ja. Nou ja, we hebben heel wat versjes maken, nou kennen we los, dus het is ook mooi. Ja, je moet nog een fantastisch repertoire halen. Ja, hè? we kunnen wel een week spelen achter elkaar, ze staan er gewoon, maar het gaat mooi. Hoe ken je hem ook hoor? Wij komen uit Tjom en Martijn die komt uit Ouderbeldik. Nou, die is Jelly Lien bijkwam. Import. Ja, import. Ja, precies. Boerlander. Nou, weet ik niet, je maar van de klooien. Dus Ja, dat is toch? belangrijk, no? Ja, zeker. En je hebt hier met z'n allen een val heeft van lekkere gewone rockmuziek. Ja, precies. Nou, en we hebben bij Fuel Power Event hebben we een fest gemaakt. Zij is begonnen. En zij ben verder gegaan eigenlijk. Ja, correct. Dus, Hoe doe je hem dat? Lekker in de oefenhok met z'n allen wat Ja, omgriem? Of vesten is er iemand die mij een idee komt? nee, ik maak je de basis, schreeuw ik. En dan maak je een ander, maak je het geheel aan. Dus het is een teamprestatie. Ja, correct, ja. Ja, zo gaat het. Ja, EP. Ja, deze versjes zien we opnamen. Die staan op Spotify. We maken hier een EP van, dat is leuk. Ik voor iedereen die CD-speler heeft nog nu. En dan een nieuw album opnemen, eind deze maand. Dus dan komt een heel nieuw album uit. Dit hier. Echt serieus de studio in. Serieus studio. Ja. in. Zeker Hoe heb je weten. deze jongen gepakt trouwens, die EP? Ik in de studio bij een vriend van ons. Die heeft opname. En dan gaan we een andere studio in. Dus zeg je dat. Hartstikke mooi. Ja. Luistert nou ook naar dit soort bands of juist net? Ja, ik bedoel, ja, de Normaal, de ja, Bukkers, ja, de dat vind Huxens ik- van dat deze vind- wereld? Dat vind ik mooi muziek, rock and roll enzovoort. Nou, dus ik luister net naar hip-hop en dan zoek ik muziek zelf mooitjes. Zeg je dat net, no? En wat is de bedoeling? Straks de dwarfsfeesten? Dwarfsfeesten, de festivals, neem maar op. Wetjes Haarwolle, daar gaan we heen. Feestje bouwen. Feestje bouwen, dat maat. Welk nummer game nou doen? Leenwerken, stuur dat Op de EP. op de EP, zeker weten. Live in Noorderwien. Vol gas. Mijn hart en ziel is hij op pad. Zien uit ik van mijn koel en altijd ondergaan. Van waars betiert tot joes laat. Mijn kut ploegje was in de dom. Een TV 35, een jen 80. Als jonkje er onder hij de aloer. Hij zou dan sinds in pakken, dat wil ik ook worden. Die man op die trekkers is zo stoer. En op de stelde de moest, het leven er dat kwam. En hij mocht daar maar hun mooi. Hij schreeuwde om hinnen, laat die man dienen, dat ik aan de ben. Daar jij ik bij. De trekkerchauffeur, de kraanmachinist, de man die mooi pensioen is en het leven zo mist. Paardenbord, piekelberg, schilderbakkers vloeg. Leven het hart wordt net op, en je nooit vloeg. En als het mooi niet begint, begint het al te joeien. Het gas begint te gloeien en het kuilen komt erdoor. Alles zit nog leer, de watje in de hoeken. Eindelijk telefoon, je hoort zwillen, verder dan we wonen. Oh, dat delen we van leven, dat delen we van orde. Van waars betiert tot Joesland. We kunnen dat maar kleren, de wilde die maar tegen. En dan begint de leven op bed. De trekkerchauffeur, de kraanmachinist, de man die mooi pensioen is en het leven zo mist. Paardenbord, piekelberg, schilderbakkers vloeg. Leven het hart wordt net op en je nooit sloeg.
Ja, te kijken, band. Vol gas hier in de studio. Straks doen ze nog een nummer trouwens. Had Oosterkijk mij in ieder geval deze EP, Leenwerker. Maar ze al even verteld dat ze gauw de studio weer instellen voor een album. Dus ik ben heel benieuwd en we gooien hem zeker op de hichte. We krijgen straks nog een nummer. Zo, deze cd die ruil ik even in voor deze. Dat is een prachtig mooi kunstwerk worden. Hij is officieel uit. En ik had namelijk over Baas Giele Taxi. Dat is het album van, ja, is nou Joni Mitchell of Ines Timmer? Het is in ieder geval wel een heel mooi Friestalig project worden. En Ines is hier, hè. Dus daar nemen 2 nummers, Ines. Ja. Hij is officieel de wereld in. Hoe viel dat? Ja, fantastisch. En wat zo bijzonder is, die hele eerste persing is er zo voort. Want ik geloof dat de cd die staat nog in de handhuis, dat is mijn eigen. Dus ik heb thuis nog helemaal niks meer. Gewoon een succes dus. Ja, het is, ik ben zelf helemaal verbeursterd dat het zo goed rent. Dus ik heb de tweede persing heb ik nou in opdracht, Joon. En die komt door 2,5 weken. Dus ja, het is helemaal te gek. In hoeverre is dit een Ines Timmer plaat? Of in hoeverre is het ook nog een Joni Mitchell plaat? Is het een beetje 50-50? Of? Ja, ik denk dat ze zo net naar Shema. Ik wil eigenlijk altijd al iets doen met Joni Mitchell. Maar ik heb altijd het gevoel, ik ben er nog net aan ta. En toen zei iemand mij van, maar als het in het Fries kwam. Ik denk, nee, dat zijn dingen die de vrouw geen verlet van had. Maar toen kwam Epidam, mijn Friese oorzetting. Ik denk, verrek, het kan wel. Het kan wel. En Epi is natuurlijk echt geniaal wat dat aanbelangt. En het is heel behendig. Hij fantastische oorzettingen maken. En als haar muziek voortleest, dan bloot er pure poëzie oor. En daar kan Eppie dus heel goed mee omgaan. En ja, dus het is het bloot haar materiaal, het bloot haar inspiratie. Maar het is mijn stem en mijn gevoel en uw arrangementen. We hebben met de band mooie nieuwe arrangementen van maken. Ik bestaande dingen hebben nam. En die een beetje omboegt, zodat ze goed bij u passen. Peter van der Zwaag heeft een paar mooie arrangementen maken. En dus er zit van u bij. Want we hebben een bepaalde... Ik wil mezelf helemaal net met haar vergelijken, maar we hebben wel eenzelfde soort ontwikkeling teruggemaakt. Van begon in de folkmuziek. Hè. Vroeger Ierald en zij is... Ik begon in het folkcircuit als folkzangeres. En later via pop- en rockmuziek en vooral via de jazz het zij haar verder ontwikkeld. En ik heb natuurlijk het jazzconservatorium die en ik heb een soort jazzgigs die en dus dat hebben wij dat hebben wij beide. Die leefden voor verschillende soorten muziek. En naast de muziek, ik gewoon een boeiende vrouw. Hè? Ze had een verhaal, ik bedoel, haar levensverhaal is al boeiend. Ja. Ze spreekt zich ook regelmatig wel uit wat ze ergens wat van vindt. Oh, ja. Dus haar hele levensloop is ik wel... Nou ja, er ben wel een pro boeken door skreun. Maar dat snap ik wel. En dat spreekt hij dus ook wel, hoor. Heel erg, ja. Heel erg. Een vrouw met zijn eigen wil en zijn eigen... opvatting over dingen. En ze had ik ooit in een interview wat haar vregen van... hier is het nou makkelijker gewoon als zo'n man best hier is... dan had ze volmondig ja zijn. ja. Want zij... En wat ik zo fascinerend aan haar vind... dat is de gebalde spierkracht van haar creativiteit, zeg maar. En tegelijk haar zelfde vrouwwezen. En verlet haar van leefde bescherming van een partner. En tegelijk daar dan weer net mee omgaan kunnen. Hè? Want zij weer dus together met Graham Nash. En die wil ook wel graag met haar trouwen. Maar toen vleer het haar om van zo'n verbinding op lange termijn. Mijn band en alles, dat is niks voor mij. En toen is ze naar Kreta gegaan. En het ze Graham Nash een kaart stuurt. Werd insteert als het zo'n te verst in de hand was, dan glipt het die door de vingers. Ja. En toen wist hij wel, die keukenvlier ook net verder te renoveren, want het is uit. Ja. De verkering. Ik pak er even een print bij. Dat is de vakkant van de CD. Ik ga hem even wat grutter maken. Ja. Het kunstwerk. Ik vind het er heel mooi uitzien. Het past ook heel goed bij de sfeer, denk ik, van de plaat. Ja. Waar had dit maken? Anne Veddema. Annema, kan je zeggen. Anne Veddema, een bekend louter kunstschilder, muzikant en schreeuwer. En ik zie regelmatig schilderijen van hem op Facebook. Ik denk van dit is precies de sfeer die ik zie voor de hoes. Want het vertelt, al zijn schilderijtjes vertellen een verhaal. Er zit altijd wel ergens een mondje, mijn hoen of een. En dat is hier ik. Dit is
En als het dan aanstek nog een LP wordt, dan wordt het spiegelen op de achterkant. En dan heeft ze een soort, zoals hij zei, perpetuum mobile. En dat maakt nog, ja, die LP. Maar dit is eerst Kleerderhoes. En daar ben we heel, heel wies mee. De CD is uit. Ik ben blij dat het er best. Na december komt nog eens weer om met muzikanten. Maar jullie is de qua noemers van dit prachtige project live dan. Welke dorst als eerste? Ik denk eerst Baas Giele Taxi. Ik ben er helemaal voor. Fijn. Ine Stimmer, live in Noorderwien. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Voor een PS Hotel, een boutique en McDonald's frietkot. Maar is het zin het altijd geen? Toen stond het wist was, toen hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze wasten alles plat. Ze kan weer naar Beemelgauw in het Beermuseum. En ze doden de meesken een daalder intree tevreden. Oh, maar is het zin het altijd geen? Toen stond het wist was, toen hier stond het gier. Dit hier paradies, maar ze walsten alles plat. Hey, Tumon, smiet komt die spuiterij nou. Jou mij roept stekken fruit, maar jou net het bijen vol prijs, please. Oh, maar is het zin het altijd gier? Toen stond het wist was, toen hier stond het gier. Dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Just de nacht, jerk de gas doorslaan. En een Baas Giele Taxi had Sammy Mond mijn naam. Oh, maar is het zin het altijd gier? Toen stond het wist was, toen hier stond het gier. Dit hier paradies, maar ze walsten alles plat. Ik zei, is het zin het altijd gier? Toen stond het wist was, toen hier stond het gier. Dit hier paradies, maar ze walsten alles plat. Oh ja, dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Hey, dit weer paradies, maar ze walsten alles plat. Ik kwam een goddelijk meisje, hij roen alleenig oor de wei. En mijn vraag weer, weg is toch hinnen? En dit is geen antwoord. Hij zei ik ga naar Jesges borkerij. Ik sluit mij aan bij een rock'n'roll band. Ik zit een nachtje in een tint en wat wit krijg ik mijn ziel vrij. Wij ben goudstof, wij ben sterren. En wij hoeven net het paradies zat te budget. Ontvlechte ik maar de smog. En het viel mij goed genoeg om te keren. En misschien is het wel de tijd van het hier of tijd voor een nieuw begin. En ik weet net wat ik ben. En ik heb een soort te leren.
Zo kwamen we bij Woodstock. We winnen maar een heel miljoen. En overal winnen mensen aan het jongen, dansen en aan het vieren. En ik droomde dat de bommen als geweervuur in een loft in een nakke winnen van flinterstof voor elke papierde. Wij zijn goudstof, biljoen hier de koolstof. Wij zijn sterren, vast in duvelsdolhof. En wij horen net het paradies, zat er de Fantastisch project. Ine Stimmer, die natuurlijk Joni Mitchell in het Fries vertolkt. En dan had ik nog zo'n mooi kunstwerk van Arne Verderma erbij. Zo'n oktober, schreeuwt in de agenda in de harmonie, is de première van Baas Giele Taxi. We jennen hem al even met een mooi openingscolumn Joert in Noorderwien. En voor mij is hij een beetje het symbool van de vrijheid worden, want alle restricties gaan we voor het volk. En ik denk dat volk het er is, dan mij we alles weer. Ja, dan kun je gewoon weer vol gas los. Hoe hast u als creatieveling, als acteur, als organisator van al die leuke activiteiten die oren 2 hier beleven? Nou ja, het weer natuurlijk steeds van, dan maak je weer wat en dan maak je weer niks. En dan, ik dacht, het is me niks werk. Ik brand mijn vingers er gewoon even net om, ik doe wat oors. En heel leuk. Ik hier al jaren verlien. Is voor een bedrijf ondergang geweest. En dan theatraal, maar in bus roen. En ik op Centrale As toen die iepen waar van hun mooie ekdelset. En dat bedrijf dat zocht naar trekkerchauffeurs. Een trekkerchauffeur? Trekkerchauffeurs. Logisch. Ja, dus ik vond op Belly. Ik zei Elko, dat liep het mij wel machtig mooi. Nou, hij zei, best jong. En zo ben ik al oorlier ben ik trekkerchauffeur. Ik moet er toch even weten. Hast je wel een trekkerrieber, wie is dat? Ja, zeker. Serieus? Ja, die hebben gewoon... dat kennen we een heel moeilijk verhaal, maar dat... Spaarpunten toch bij de supermarkt? Ja, en dan kist hem heli bij een pakje boter. En dan kist heel wat coops. Maar du bent trekkerchauffeur West dus? Ja, bij Brouwer en Brouwer in Westermar. En West, daar ben ik nog steeds. Dus na een weekend dan zitten we gewoon weer op het trekker. Maar tussendoor kunnen wij gewoon weer een beetje ondergaan. Ja, wat best van doel? Ben er stukken, theaterstukken die is weer oppakt? Of hast je iets nice betocht? Nou nee, ik heb totaal geen nieuwe dingen betocht. Maar ik ben eindigen met de voorstelling De Wolf, Back in Town. En dat is een voorstelling die ik schreeuwen heb theater met Herman van Veen. Herman die had ik de regie van die voorstelling dienen. En dat was een machtig mooi project. Maar ja, die wolf is nog net uitjankt, want de hinter is al even nice. Dus die voorstelling die is in maart alweer te zien op 2 hele mooie locaties hier in de provincie. Het gaat door de wolf. Ja. Jouwst u daarin een oordeel was er van Finst of ligt het juist om het publiek hoor? Ja, dat letten we echt in het midden. Want het is best wel een maatschappelijke discussie. Sommigen die denken van, dat is mooi dat die wolf er weer om is. En het zorgt voor een ecologische omslag. Nou, daar zit natuurlijk ook wel wat in. Maar ja, juist van de week, ik ben nooit nice. Ja, dan heeft een hele teleurgestelde boer werd skierpaal van de binnen. Ja, dat zie je het al, hè? Ja, en dat is natuurlijk wel heel jammer. Maar dat is ook weer het mooie onder dat verhaal van... En daar gaat die voorstelling ook over van... waarom hebben wij een angst voor de wolf? Of wat doet die wolf met us en met Nederland als hij weer omkomt? En het is gewoon een hele mooie theatrale monoloog over de Canis lupus. Volkert is back. Ja,
wij zijn weer waarom. En het is machtig mooi. En dit zet ik nou ook zelf weer op poorten. De voorstelling te zien in Wommels en in Westhoek. Wanneer? 11 maart ben wij te zien in het Rede Hinder in Wommels. En 24 maart ben wij te zien in Waardherberg, de Friesin. En dat is in Westhoek. En mensen die kennen gewoon naar www.volkertwesseling.nl en dan kaarten bestellen en komen. Dus is het in de talentenklas, als ik het zou nemen, maar van Herman van Veen, daar ging ik vaak heen. Hij had zo'n landgoed en daar ben je moet oefenen en moet optreden. Zit daar nog bij? Nou ja, wij hebben over en weer wel eens even wat contact. Maar Herman die is zo ongelooflijk druk om ook zijn eigen dingen weer op poorten te zetten. Dus daar lees ik eerst nog geen plan. Maar dat moet ik al weer op gang komen. Dus dat zullen we wel. Wereld is wel los. Ja, ik hoop het. Kun je het feestje vieren volgend? Nou, en ik hoop dat het net een storm in glas water is. Nee, dat hoop ik net. Dat we over een tijdje niks meer maaien. Maar ik heb nog 2 voorstellingen gepland. En ik ben heel benieuwd of het al nog in de macht hebben en of we dat kennen. En dat we voor 2 hele mooie volle zinnen spelen maaien. Daar geef ik voor. Succes. Hey, vol gas of net? Wij gaan vol gas. Live in Noorderwien. Onderwijs naar het avontuur, het weer weg overdwaald. Spannend dat het weer best wel stoer, maar de uitkomst wie al bepaald. En dat wisten wij toen net, doch kwamen wij ontzet. Wat feest er nou van? Wat is nou die plan? Weken later jedden wij het wol, het wie gauw gebeurt. Nog altijd willen en een soort lol, maar de toekomst wie al verkleurd. En dat wisten wij toen net, doch kwamen wij ontzet. Wat feest er nou van? Wat is nou die plan? Maar wat was nou zezen, wat was nou doen? We moeten snel beslissen, hoest wordt het te lang. Wat is nou in belang? Is het mooi en als de wind mooi, is het niet moeilijk en er veel stiefrij. Maar vast dan bij de berg op, een moeilijk paard op nooit de top. En dat wisten wij toen net, doch kwamen wij ontzet. Wat feest er nou van? En wat is nou die plan? Maar wat was nou zezen, wat was nou doen? We moeten snel beslissen, hoest wordt het te lang. Wat is nou die belang? Maar zet dan te op en jou nooit op. Op echte helden der zeker stap. Zonder einde geen begin, zonder strijden geen gewin. En dat wisten wij toen net, doch kwamen wij ontzet. Wat feest er nou van? Wat is nou die plan? Maar wat was nou zezen, wat was nou doen?
We moeten snel beslissen, oost wordt het te lang. Wat is nou in belang? We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op mijn famke binnen had een dief. 1, 2, 3. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op mijn famke binnen had een dief. Elke week stenen wij in een oude tent. Volop in het licht binnen wij wel wend. De meeste van je willen een mooie mooi. Dus leven gaat mal en is heel vrij. Dat en al is het motto elke jong. Maar dat jongen krijgen wij een dikke bult poen. Look de vrouw je om als een magneet. Al die jongen dat is mooi, maar je maakt een date. We net gek op de famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wie. Het is van jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op de famke binnen had een dief. Mooie vrouwje, daar binnen wij gek op. Alle famkes binnen jong mijn pop. Maar als het kleed is, dan gaan wij weer nooit huis. Nooit mijn eigen leven is al duur. Het leven van een artiest is best wel zwaar. Altijd fans om die heen en om het bier. Elke dag is wel dus in het feest. Alles kan en begint een keer als een beest. We net gek op de famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wie. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op de famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op mijn famke binnen had een dief. We net gek op mijn famke binnen jongen. Ik al best wel lekker wief. Het is wat jij ik het beste dat ik voortgeen. We net gek op mijn famke binnen had een dief. Ze zeggen me voort en de dier. Ik gang nooit de kroeg. Ik woon net de huis daar. Ik ben al net sloeg. Ik hier alles al dingen wat eigenlijk net mocht. Ik heb mijn ziel aan de duivel verkocht. Maar ik woon bij oma, most om mij, nooit de duivel taal. Ik zit vast tussen hemel en hel. God, jong mij nou is een lel. Laat mij nou zien hoe het maakt. Vast tussen hemel en hel.
tussen het van uw fouten, maar we hielden al niet leerd. Mooi de jelle komt het verstaan, maar bij ons bloedt het maar gewoon. Ik zit vast tussen hemel en hel. God, jou mij nou is een lel. Laat mij nou zien hoe het maakt. Vast tussen hemel en hel. Heel vierde, stel die voor. En nog steeds in een kloon. Zwetsen hoe vroeger, dat het nergens op sloeg. Maar wat wie het machtig mooi, ik zoet zou het lang, belom in de tijd. Als een jonge man, feesten en soepen van de Vrolijne baan. Ik zit vast tussen hemel en hel. Dat jou mij nou is een lel. Laat mij nou zien hoe het maakt. Tussen hemel en hel. Ik zit vast tussen hemel en hel. Dat jou mij nou is een lel. Laat mij nou zien hoe het maakt. Vast tussen hemel en hel. Vast tussen hemel. As I feel and the fuel power
Ja, lekker een rockende band. Vol gas. En ja, ik voorspel hun nog wel een mooie toekomst wat dat toen belangrijk. Straks in deze aflevering van Noorderwind Live gaan we het over epilepsie. Maar we gaan ook praten over een orenverschrikkelijke ziekte. Alzheimer. Ik kreeg een tijdje verlien een mailtje van Wim Bekkers. En die zei, we gaan een speciaal nummer opnemen van mensen die het Alzheimer hebben. Wil jij die vooral het verhaal uit te lezen, Wim Bekkers? Want zij is het eigenlijk, hè? Ja, zo is het eigenlijk wel, ja, klopt. Hoe kwam je erbij om een verhaal, muzikaal dan, te vertellen over Alzheimer? Nou, vanuit mijn werk heb ik heel vaak te krijgen hoor, mijn Alzheimer. Wat doe je voor werk? Ik wie maatschappelijk werker. Dat heb ik in verhouding qua dier, maar in die tijd roen ik een chinoon. En ik heb altijd al het idee gewoon dat ik daar iets meer mee moest dan alleen nog maar het share van wat is Alzheimer. En op een gegeven moment hiek een muziek. En op een gegeven moment wie daar ik een Nederlandse tekst in bij. Want normaal schreeuw ik eigenlijk nooit in Nederlands. Nee. Ik doe alles in het Fries. Ja. Ja. How come? Weer gewoon op een bak koffie op tafel en begon vanzelf of net? Dat zou samen kunnen. Inspiratie nemen ze dan. Ja, zeker. Dat, ja. Nee, maar dat vooral het refreintje, dat paste precies in die meldijlijnen. Ja. Ik dacht, ja, ik heb het wel bij BR, omdat ik nog in het Fries te maken, maar dat won net. Nee. Het verhaal vertellen. Waarom? Omdat er heel veel onbegrip is over Alzheimer en vooral de meesten die het treft. Nou, er is heel veel onbegrip in die zin. Hè, maar aan de andere kant is het wel zo dat steeds meer mensen die het Alzheimer hebben. En ik vind het een hele rare ziekte. Want mensen die het dan op die ene moment nog volledig meedraaien in de maatschappij. En als ze staren gewoon, en soms ik heel snel, gewoon helemaal niks meer weten. Nou, dat is voor mij amper te bevatten. Nou ja, je verdwijnt eigenlijk in je eigen lichaam, had ik het idee. Hè? Ja, er komt niks meer uit. Nee, klopt. Dat is raar, hè? Ja. Du hast het in die werk mee maken? Ik in die naaste omjouwing, in familie? Nee, gelukkig net. Nee. Ja, het is wel een soort angstbeeld wat je hebt. Ja, absoluut. Absoluut. Je mag een clip maken, die zit op YouTube. Kan ik gewoon opzoeken als je hem dat thuis zien willen. Ja, mijn oren worden toch de moderne media zocht om dit verhaal te vertellen. Clip, muziek. Ja, we willen sowieso maar de tekst, dat we hier. Maar we vonden dat daar eigenlijk wel wat beelden bij moeten. Omdat juist die tekst te versterken. En ik denk dat we daar, als zeg ik het zelf, wel redelijk goed in slagen zijn. Ja, ik vind het een mooi filmpje. Een heel duidelijk filmpje van hoe komt je wat je Alzheimer hebt. Ja. Je hebt het noemen No Act Live. Waar is mijn naam? Stel even de band voor. Nou ja, dat kies je zelf. Ik dat best. Alice Zielstra. Nou, ik ben Tjerk. En ik ben Jan. Altevanger. Precies. En du bent Wim Bekkers. Ja. Titel van het nummer? Het is allemaal zo anders. Live in Noorderwind. Ik slenter door de straten aan het voeteinde van de stad. De regen valt zacht op de stenen. Ik heb niet in de gaten waar ik eigenlijk ben. En welke afslag ik nu moet nemen. Herken wel de stemmen van mensen die ik tegenkom. Die ben ik nog niet vergeten. Maar ik kan je niet zeggen wat de namen zijn. Ik zou het werkelijk niet meer weten. Want het is allemaal ook zo anders. Zo anders dan het was. Want het is allemaal veranderd. Zo veranderd, maar ik weet niet wat. De straatlantaarns schijnen en wijzen mij onbewust de weg die ik moet bewandelen. Maar ik voel me zo onzeker en er is geen weg terug. Ik wou dat ik alles kon veranderen, maar het is allemaal
zo anders, zo anders dan dat het was. Want het is allemaal veranderd, zo veranderd, maar ik weet niet wat. Er roept iemand mijn naam en ik kijk hem aan. Maar wie het is, ik zou het niet weten. Ah, ken je mij niet meer? Ach, je weet wel van die vorige keer. Hoe kun je dat nou vergeten? Oh, en weer hoor ik mijn naam en ik kijk hem maar weer aan. Maar wie het is, ik zou het niet weten. Oh, ik weet het niet meer. Al was het maar voor eens die ene keer. Waarom ben ik toch alles vergeten? Want het is allemaal op zo anders, zo anders dan het was. Want het is allemaal veranderd, zo veranderd, maar ik weet niet wat. Zijn dat mijn ouders op dat bankje bij het huis? Misschien ben ik daar wel geboren. Ik voel me weer een kind, maar dan wel zonder een thuis. En onderweg allerlei dingen verloren. Want het is allemaal zo anders, zo anders dan het was. Want het is allemaal veranderd, zo veranderd, maar ik weet niet wat. Oh, het is allemaal zo anders, zo anders dan het was. Oh, het is allemaal veranderd, zo veranderd, maar ik weet niet wat. Wim Bekkers en zijn muzikale vreun en het verhaal dus oer Alzheimer. Prachtig vertaald in een heel mooi nummer. De clip waar het hele verhaal in verteld wordt. En net alleen met de muziek, maar ook met beeld is wel te zien op YouTube. En ik ben blij dat ze het Juurtek in Noorderwind vertellen willen. Misschien hier we echt nog wel een oorverhaal doen in. In ieder geval Otter Stwarm, net als spulbrekker fungeert hier. Want het weer deze week ook de weken van de epilepsie. Dat gaan ze georganiseerd in het Tromptheater. Er is een mooi singeltje van uitgekomen. Dat hier we graag live doen willen. Dat gaat dus even naar Tromp. Maar we laten het wel een stukje verjaren. Dit is namelijk het nummer Kortsluiting. Als een bliksemslag zo plotseling uit het veld geslagen. Ineens wordt alles donkerder, mijn last om dit te dragen. Soms dan check ik uit, door die beperking in mijn verhaal. Soms lichtelijk beschamend, door die klote kou. Fragment van de single, het heet dus Kortsluiting. Dat is een soort van muzikaal project, hebben ze erbij georganiseerd. Verantwoordelijk daarvoor Timo de Jong, singer-songwriter. Straks door die zijn nieuwe single. Maar eerst even over deze single, Timo. Hoe had je dit omgepakt? Want dit zijn mensen die volgens mij net al in muzikant binnen, maar daar werken ze toe vol mij ook, hè? Ja, dus ik ben de begeleider van de muziekgroep van het Tromptheater. Daar zitten we op woensdagochtend daarmee. En gelukkig heb ik daar de mazzel dat ik met een viertal gewoon goede zangeressen heb kunnen schrijven. Dus dat scheelt een hele hoop. En we hebben dit liedje eigenlijk
in opdracht van geschreven, zeg maar. Dus normaal gesproken werken we met liedjes van waar we zelf, die we zelf bedenken. Deze hebben we ook zelf bedacht, maar dan zeg maar van... hey, is het leuk als jullie een liedje voor Epilepsieweek willen doen? Ja, precies. Ja. Dat lijkt me wel leuke klussen trouwens. Dan had ik iets concreets, hè? Ja, nee, dat is wel fijn. Ik vind het zelf ook sowieso wel fijn om in opdracht te schrijven. En het is ook fijn dat je een beetje dat je mee kunt doen in het geheel van die week, zeg maar. Du bent muzikant en du werkt sterk. Hè? Du hast mij een aantal mensen die begeleerd, broekste muziek ik voor. Helpt dat? Is muziek in dat opzicht een enorm mooi hulpmiddel? Ja, zeker. Een hulpmiddel en ook wel een gereedschap soms. Gewoon dat je het... het is heel leuk als je... soms gebeurt het heel letterlijk. Soms kan iemand gewoon eventjes... die moet even iets kwijt in een tekst. En soms gebruik je muziek maken met z'n allen als een soort van middel om te groeien in waar het dan maar uitkomt, zeg maar. Waar het dan maar nodig is. Ja. Het kan allemaal redelijk licht blijven. Dus het is niet een ga maar op de bank liggen en vertel al je problemen aan mij. En dan, dus dat vind ik heel fijn. Kortsluiting is de single en die is ik te verkrijgen. Want ik geloof dat de opbrengst gaat naar het epilepsiefonds. Ja, klopt. Dus we hebben de week van de epilepsie. En het liedje gaat ook wel een beetje over... om misverstanden een beetje uit de wereld te helpen over epilepsie. Dus volgens mij zijn er nog steeds veel mensen die denken... dat je even een stokje of zo in de mond moet doen. Nou, dat is helemaal niet waar. Nee. En ja, je kunt de cd kopen. Hij is €5. En dat geld gaat dan dus naar de Epilepsiestichting. Die nieuwe single. Mijn nieuwe single. Light at the End. What's the story? Ja, ik lees te veel science fiction. Ja, dat hier wel eens constateerd. Het Ja. is een serieus probleem. Ja, maar het ik lees inspireert veel te wel. veel science Ja, fiction. maar het inspireert dus wel. Ja, ik lees te veel science fiction en ik zit op social media en dat is een hele slechte combinatie. Ja. En ik zie een beetje om me heen dat ik denk, ik vind de richting die we opgaan niet per se heel leuk. En er zijn natuurlijk altijd mensen die wel, zeg maar, lichtpuntjes proberen te maken. Maar toch, soms overweldigt dit mij een beetje. En ik had een gesprek met mijn schoonvader aan een keukentafel. En toen werd ik beschuldigd van pessimisme. En toen dacht ik later... oh ja, nee, dat klopt ook wel. Ik zie het ook wel redelijk zwartgallig in veel dingen. Dus dat vraag ik mijzelf eigenlijk af in dit liedje van... is het echt zo erg als dat ik denk dat het is? Of is er een light at the end? Begint Jern zit op deze EP van Timo de Jong. Ik zeg eerst wel bedankt voor het chin en bedankt voor het harken. Dit weer Noorderwien live voor deze week. We krijgen nog een prachtig nummer. Sinaïe single dus nog. En wat mij onbelangrijk, graag wat naar je week. Dag. Just freeze time. Let it be on hold. So you will always be mine through the impending cold. I do wonder how will it unfold? I know I have a dark mind. Is there light at the end? Become blind if we fail to comprehend. I do ponder
will we be in 40 years? Or is this a collision course? Will we deal with our fear? Can we get through to the soul? And although I don't want